Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen uit de kerk gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Maaike Broersma Tuininga in Alphenstaten. Joke Brouwer-Levering is deze week met hartproblemen opgenomen in het ziekenhuis in Sneek. De adresstrookjes liggen achter in de kerk. Na de dienst staat de koffie klaar. De diaconiecollecte is bestemd voor zending in Zambia. Maatjes voor gezinnen zonder ouders. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Dick Wolbers is organist en onze voorganger is dominee Tietje Hipma. Ons intochtslied is Psalm 91a, vers 1. We zingen dit indien mogelijk staande. En wensen wij u een gezegende dienst. Laat ons nou stil worden van God en bidden om een zegen voor deze dienst. Wij mij elkaar bemoedigen, omdat ons help is in de namen van de Eeuwige, die het hemel en ierde maken had, die trouw bloot und in eeuwigheid en net losliet het werk van zijn hand. Genade bij je me wezen en vrede van God is heid, van de Heer Jezus Christus in de meerskip van de Heilige Geest. Amen. Gemeente, fijn dat jullie hier vanmorgen zijn op deze eerste zondag van de 40 dagen. Zondag Invocabit heet deze zondag. Roept er mij, dat komt uit Psalm 91. Die psalm die ook aangehaald wordt door de stem van het kwaad als Jezus in de woestijn is. God heeft toch gezegd dat Hij engelen zal sturen om je op handen te dragen. Maar Jezus zegt, je zult God niet verzoeken. En in die psalm staat ook, als een mens aan God roept, dan zal God antwoord geven. Zondag Invocabit. 40 dagen om te ontdekken hoe Jezus
binnenkomt in onze wereld, in ons leven. 40 dagen om Jezus na te volgen, om dicht bij hem te zijn. Om met hem mee te gaan in ons leven. En om lief te hebben. Om in Jezus de liefde van God te ontvangen en om die liefde samen te delen. 40 dagen op weg naar Pasen. En nou zijn we dit jaar begonnen met een startzondag voor een hoes van liefde. En nu in de 40 dagen gaan we stilstaan bij een huis van vertrouwen. Een huis van vertrouwen waar God, waar Jezus binnen wil komen en bij ons wil wonen. Daar zal het over gaan in de 40 dagen en ook vandaag. Vandaag denken we speciaal aan wat bij de bodem van het huis hoort, ons lichaam. Ons helemaal. Wat in de Bijbel staat, weet je wel dat jij een tempel bent voor de Heilige Geest, dat jij zelf een huis bent voor God. God wil in jou wonen. Dus daar staan we vandaag bij stil. En dan hebben we een verhaal daarbij. Een verhaal kunnen we straks over het huis van vertrouwen. En we hebben ontdekplekken. Dan kunnen we zelf ontdekken wat dat huis van vertrouwen nou in ons leven betekent. En die ontdekplekken zijn voor grote mensen en voor kinderen. En er zijn vanmorgen nog niet zoveel kinderen, maar we zijn wel blij dat jij er bent, Sophie. Maar gaandeweg deze 40 dagen zullen we ook nog kinderen tegenkomen. Met de PPP en met elkaar gaan we bouwen aan het huis van vertrouwen. Nou, en dan wil ik jullie vragen van, zijn jullie klaar voor een verhaal? Zullen we het verhaal gaan vertellen van het huis van vertrouwen? Hier gaat het verhaal gebeuren. En Jezus die zei op een keer, Jezus zei, als jij jouw huis bouwt op een rots, dat is wanneer je mij navolgt en doet wat ik jou zeg. Dan staat jouw huis stevig als op een rots. Als je mij navolgt en doet wat ik zeg. En een van de vrienden van Petrus, van Jezus, Petrus, de leerling Petrus, die schreef later aan de gemeente, aan ons allemaal. Hij zei, weten jullie wel dat jullie levende stenen zijn? Levende stenen van een huis waar God in kan wonen. En Jezus zelf is de hoeksteen. En samen mogen wij een huis, een tempel vormen waar God kan wonen. En toen was er ook de apostel Paulus, die overal in allerlei landen ging vertellen over Jezus. Eerst toen moest hij niks van Jezus hebben, maar toen onderweg ontmoette hij Jezus en toen keerde hij om. Hij hield van Jezus en vertelde iedereen over hem. En Paulus die schreef
weet je wel dat jouw lichaam een tempel is voor God, dat jouw leven een huis is waar God kan wonen? En over dat huis gaat het verhaal vandaag. Ons levenshuis waar God kan wonen, waar Jezus binnen kan komen en wij leven met Hem. En bij dat huis, daar hoort de bodem. De bodem, dat is de schepping. De aarde, alles wat God heeft gemaakt en wat goed en mooi was. En dan komen eerst de fundamenten van het huis. 4 fundamenten zijn er. De eerste is van geloof, van vertrouwen. Dat Jezus de liefde van God bij ons brengt. En dat hij altijd om ons heen blijft. Vertrouwen. Geloof. En het tweede fundament is de hoop. Dat ziet eruit als een anker, want de hoop die houdt ons op onze plek, dat we niet wegspoelen. En die hoop zegt ons dat we altijd verbonden blijven met God, met de goedheid van God. En dat we daar nooit los van zullen raken. En het derde fundament is de liefde. De liefde van God die overal om ons heen is en in ons is. En die altijd zou blijven. En het vierde fundament, dat is de roeping. En dat ziet er hier uit als een vlinder, want weet je, een vlinder die begint als een klein rupsje, eigenlijk als een eitje en dan een rupsje en dan nog een groter rupsje en nog groter en dan word je een pop en dan uiteindelijk word je een vlinder. En zo mogen wij ook groeien, steeds meer, om te worden wat we al zijn, een kind van God. Geroepen om kinderen van God te zijn. En op die fundamenten rust de bodem van het huis. Ons lichaam, ons zijn, waarin God wil wonen, waarin Jezus binnen wil komen. Dat wij een huis zijn. En dat we heel goed ook voor die bodem, voor ons lichaam mogen zorgen. Want dat heeft God ons gegeven, dat is iets heiligs. En daarop bouwen we de binnenmuren van het huis. En door de binnenmuren krijgen we een woonkamer, en een keuken, en een slaapkamer, en een werkhok. Dan krijgen we verschillende dingen. En dat geeft ritme aan onze dagen van eten en bij elkaar zitten, of slapen, of werken. Allerlei momenten van de dag, van de week, van het jaar. Het ritme waarin we leven. Dat zijn de binnenmuren. En dan hebben we ook de buitenmuur. Een beschermende buitenmuur.
Dat is een stevige muur die ons beschermt van wat er van buiten komt. Maar die ons ook helpt om op een goede manier naar buiten toe te gaan. Die buitenmuur die heeft te maken met regels, met beschermende regels. Dat we weten wat we moeten doen als we naar buiten gaan. Dat God zegt dat je vooral van God houdt en dat je ook van mensen om je heen houdt. Dat je goed bent voor elkaar. Dat is die buitenmuur, de beschermende regels. Voor jouzelf en voor iedereen. En er zitten er ook ramen, vensters in die buitenmuren. Hier zit er ook nog één. Daar kun je naar binnen kijken, naar jezelf, naar je familie. En je kunt naar buiten kijken, naar de mensen om je heen. En dan kun je helder kijken hoe het met jezelf is, hoe het met anderen is. En als je dat dan ziet, dan kun je ook voelen wat God graag zou willen, hoe God daarbij is als wij kijken. En dan hebben we nog de leidingen van het huis. Die lopen overal doorheen. De elektriciteitsleidingen die zorgen voor warmte en licht. Zoals de geest van God ons ook warmte en licht wil geven. En de waterleiding waar het water doorheen loopt. Om te drinken. En zo wil God ons ook het water van de Heilige Geest geven. Die als een bron van leven in ons is. De leidingen van het huis, die zijn van levensbelang. En dan hebben we tenslotte het dak. En het dak, er zit ook een raampje in, zie je dat? Dan kun je ook naar binnen kijken, naar buiten kijken. Maar dat dak, dat is de gemeenschap. Het samen zijn. Dat je samen een huis vormt voor elkaar en een huis waar God kan wonen, bij ons. Waar Jezus kan binnengaan, waar wij met hem naar buiten kunnen gaan. Een dak van samen zijn, van gemeenschap. Dat is het huis van vertrouwen. En dan ben ik benieuwd, ik vraag me af, wat jullie nou het mooiste vinden van dit verhaal. En ik vraag me af of je ook voelt waar dit verhaal over jou gaat. En daar kunnen we het straks gewoon mooi eens over hebben. Maar eerst gaan we een lied zingen wat ook gaat over vertrouwen. En dat is het lied: Ik stel mijn vertrouwen op de Heer mijn God. Jullie kennen dat allemaal wel, denk ik. Zullen we dat in kanon zingen? Eerst zingen we het één keer met elkaar. En dan beginnen jullie. Zo, deze twee. En dan, jullie vallen in. Ja, en dan geef ik het even aan. Eerst zingen we het één keer met elkaar en dan 2 keer in kanon.
Oké, zo oefenen wij al met een huis van vertrouwen. En nu gaan we verder ontdekken en oefenen. En in plaats van de preek vanmorgen, mogen jullie dus zelf ontdekken hoe dat huis van vertrouwen nu vorm krijgt. En we hebben 7 plekken om daar iets van te ontdekken. En je hoeft ze niet alle 7 te doen, maar je kunt hier eens even kijken en daar iets doen. Net wat je wilt. Ik zal er iets bij uitleggen. Kijk. Ik ga er even achter staan. Toch eventjes ervoor. De eerste plek is van de fundamenten. En dan mag je een fundamentkaart maken. Voor jezelf of voor iemand aan wie je wilt denken. En die is daar achter. Bij die tafel. En dan hebben we de tweede, gaat over de bodem, over ons lichaam. En dan kun je een gezond hapje maken. Om zelf lekker op te eten of aan iemand anders te geven. En bij elke ontdekplek zijn ook vragen om bij stil te staan. En daar eens even met elkaar over door te praten. Dus er ligt een briefje bij. Waar iets staat over die bodem. En met een vraag erbij. En de derde plek. Dat is de plek van de binnenmuren. Van het ritme. En daar kun je zelf een kalender maken. Met de dagen. En de maanden en de weken en de seizoenen. Zodat we gewoon bij iedere tijd kunnen denken hoe Jezus met ons meegaat. En bij de vierde plek, dat is de plek van de buitenmuren en daar staat een pak maïzena. Nou, en dat gaat over harde en zachte muren. Dan moeten jullie maar eens ontdekken wat daarmee is. Ik ben benieuwd. En de vijfde plek, dat is de plek van de vensters. En daar staan verschillende spiegeldingen. En daar kun je in kijken. En dan kun je eens kijken hoe dat eruit ziet. En dan kun je erover nadenken hoe jij nou naar jezelf kijkt. Of hoe je naar anderen kijkt. Hoe anderen daarin uitzien. Ik ben benieuwd. Dan moet je eens naar de binnenkant en de buitenkant van de lepel kijken. Heel leuk. En dan hebben we de zesde plek, dat is de plek van de leidingen. Waar de geest doorheen stroomt. En de leidingen van bidden, van praten met God. Denken aan elkaar. En dan kun je kralen maken aan de ketting. En daarbij kun je denken aan mensen of dingen waar je voor wilt bidden. En die is ook daarachter. En dan hebben we tenslotte het dak, de gemeenschap. Hoe we met elkaar verbonden zijn als de schakels van Gods goedheid. En zo kunnen we met elkaar een ketting maken. Je kunt je naam erop zetten, je kunt er iets op tekenen. Net wat je wil, dat we met elkaar verbonden zijn. En wat maakt ons sterk met elkaar? Of waar is het misschien zwak? Daar kun je iets over schrijven of tekenen. Dat zijn de plekken. En jullie mogen daar nu naartoe gaan. Zoek iets uit. En over een poosje roep ik jullie wel weer bij elkaar. En dan gaan we met elkaar verder. Ja? Kom maar. Het voorbeeld. Oh, oh.
Hier beneden ik nog kaarten.
je de microfoon al hoor? Ja, hè? Ja. Lieve weesken. Nou, kijk maar goed versterken je oproepen om bij je een plakje te gaan. Oh, goed zo. Ja. Is je deur nog op slot? Is je deur nog op slot? En je doe hem open voor God, want de Heer wil bij je wonen. En dan ben je nooit, nooit alleen. Is je deur nog op slot? Is je deur nog op slot? Van je doe hem open voor God, want de Heer wil bij je wonen. En dan ben je nooit alleen. Je hart is net een huisje waar het gezellig is. Maar het is er nog zo donker, zeg weet je wat ik mis. Is je deur nog op slot? Is je deur nog op slot? Van je doe hem open voor God, want de Heer wil bij je wonen. En dan ben je nooit alleen. Is je deur nog op slot? Is je deur nog op slot? Van je doe hem open voor God, want de Heer wil bij je wonen. En dan ben je nooit alleen. Je hart is net een huisje waar het gezellig is. Maar het is er nog zo donker, er is iets wat ik mis. Is je deur nog op slot? Is je deur nog op slot? Van je doe hem open voor God, want de Heer wil bij je wonen. En dan ben je nooit alleen. Zo wilst de laatste nog dwanden binnen om hun werkjes uit te maken, kunnen wij vast even jongen, want er is nog iets wat we missen. Tje, van het huis van vertrouwen, daar zijn ook sleutels bij dat de deur open moet. En daar hebben we een liedje over en dat gaan we even met elkaar zingen. We zingen 2 keer het refrein, 2 keer dit refrein en dan doen we het coupletje en dan nog een keer het refrein. Ja? Is je deur nog op slot? Is je deur nog op slot? Van je doe hem open voor God, want de Heer wil bij je wonen. En dan ben je nooit alleen.
nog op slot, is je deur nog op slot, van je krr, doe hem open voor God, want de Heer wil bij je wonen, en dan ben je nooit alleen. Je hart is net een huisje waar het gezellig is, maar het is er nog zo donker, er is iets wat ik mis. Is je deur nog op slot, is je deur nog op slot, van je krr, doe hem open voor God, want de Heer wil bij je wonen, en dan ben je nooit alleen. Zo is het. Dat doet me ook denken aan een verhaal wat ik een keer ergens las, dat Jezus is als een vreemdeling die bij ons binnen wil komen. En dat wij hem binnen mogen laten op alle plekjes in ons huis. Ook in de kelder waar alle rommel ligt opgeslagen en waar niemand anders mag komen. Maar hij wil alles in ons leven delen met ons. Nou, en dan moet ik nog even vertellen. Dat vond ik wel mooi. Er waren net mensen bezig geweest om de gemeenschap te maken van het dak van het Huis van Vertrouwen. En die hadden ontdekt van wat de gemeenschap sterk maakt. Dat is de nietige mens. De nietige mens. En er zitten heel veel nietjes in die. Is dat niet mooi? Dus die kunnen we ook onthouden. De nietige mens maakt de gemeenschap sterk. En dan, oh ja, dan ga ik even terug naar de tafel nog. Want ik had gisteravond als voorbeeld voor de leiding, voor de ketting van gebed, had ik er zelf ook eentje gemaakt. En toen heb ik gedacht aan de mensen voor wie we vandaag kunnen bidden. En waar ik aan dacht, was Joke Brouwer die in het ziekenhuis is. Ze heeft een pacemaker gekregen, donderdag of vrijdag, dus ze moeten nog even blijven. En ik heb gedacht aan Willy Vlug, die dinsdag in Groningen wordt geopereerd. En ik heb gedacht aan Harry Jonker, heel bijzonder, die ook dinsdag in Groningen wordt geopereerd. En ik heb gedacht aan Timmy Faber in Kimsert. Ik ben daar vrijdag geweest en zij is heel zwak geworden. Ze kan niet heel lang meer leven. Dus ik heb aan Timmy en aan Doeren gedacht. En er kwam van de week ook bericht dat een vrouw in Kimsert, Wietske Visser, is gestorven. Donderdag om 2 uur is de rouwdienst of de afscheid. En we denken aan haar familie, haar man, Daan en de kinderen, de kleinkinderen. En dan had ik nog een mooie vrolijke kraal. Ik dacht aan Matti die weer thuis is gekomen. Matti Kramer. En alle mooie dingen die we ook mee mogen beleven in ons leven. Dat was mijn gebedsketting van gisteravond. En misschien hebben jullie ook nog iets wat jullie willen noemen. Je kunt ook thuis je gebedsketting bewaren en daarvoor bidden. Maar misschien wil je hier ook nog iets noemen. Dan kan dat. Van Griet Brunsma. Oh? Nee. Ach, Griet Brunsma, ja. Ja, precies, ja. Dan willen we Dirk van bidden. Ja.
Zullen we dan nou maar elkaar bidden? Heer onze God, dank u wel dat wij hier zo deze morgen samen mogen zijn. Het begin van de 40 dagen. En dat wij alles bij u mogen brengen, Heer. En dat wij u mogen binnennodigen in ons huis. Dat wij met u mee mogen gaan. Dat wij u mogen leren kennen in alles. En dat wij u mogen liefhebben. Uw liefde ontvangen en delen. Wij danken u, God, voor al het goede dat u ons geeft. En wij bidden om de moeilijke dingen die er zijn voor mensen en ook voor ons. Wij bidden, Heer, voor Joke en Willy en Harry, die straks naar het ziekenhuis moeten. We bidden voor Timmy en Doere Faber. We bidden voor de familie Visser in Kimsert. Wij bidden voor Matti Kramer. En wij bidden, Heer, voor Griet en Siebe Bruisma. En zoveel namen en situaties die in onze gedachten zijn. We kijken door onze ramen naar deze wereld en we zien ook daar zoveel gebeuren. Rampen en oorlog. En wij bidden, God, om uw geest, uw vrede, uw komende koninkrijk. En wij bidden, God, dat wij samen tempel voor u mogen zijn. Dat wij naar u toe mogen groeien in geloof en hoop en liefde. En worden wat wij zijn, kinderen van u. In de stilte komen wij zo bij u en luisteren naar u. En wij bidden, God, hoor en verhoor onze gebeden in Jezus' naam. Amen. En dan wilde ik nu met jullie het Onze Vader, de woorden die Jezus ons heeft gegeven, wil ik met jullie zingen. De organist zal het spelen. En het gaat vandaag ook over de bodem van het huis, hè, ons lichaam. We hebben het er net over gehad, ja, dat het goed is om daar ook bewust van te zijn. En ik dacht, dan gaan we staande zingen, dat Ons Vader. En dan kunnen we daar gebaren bij maken. En dan voelen we ook dat dat lichaam van ons huis van God is. Huis van gebed. Zullen we staande dit gaan zingen?
Dan mag je mee zitten, Jen. En dan is het nou tijd van de collecte.
Wij zijn bijna aan het einde gekomen van deze dienst. Jullie zijn hartelijk welkom om straks nog koffie te blijven drinken. En dan gaan we verder de wereld weer in. Ieder naar onze eigen plaats. En ook met de 40 dagen kalender die jullie hebben gekregen, kunnen jullie thuis ook blijven stilstaan bij dat huis van vertrouwen. En dan gaan wij in het besef dat God met ons meegaat met zijn zegen. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zij met jullie allemaal.